parkerpennen 2272. Als deze 3 maanden vol is, dan maakt deze er ook nog weer uit. Dan komen er weer 330 bij. Want die hangt nog net op papier staan. Dat is begonnen in 60e jaren in de vorige eeuw. Toen ben ik naar de ambachtschool gegaan in Drachten. En dan moest ik in de tijd een proto schrijven. Toen wie mijn pennen leeg. Toen kreeg ik een parkenpennen van een leraar te broeken. Ik zei bij mij, was toe, waar jou mee kwijt, dat weer toen nog, jou. Ja. En nee, die ga die is het eerste jaar en ik ga maar in en weet ik het wat. En dat was in november. En toen kwam ik thuis en toen zei ik zijn mem, zo. Toen zei ik zijn mem, ik wil wel op Sinterklaas. En we hadden een telefoon toen de tijd, in de 60e jaren. Ik zei, maar in België. Ik zei, België, dat wordt niks. Sinterklaas die werkt nog bij postdoen. Toen kreeg ik eerst parker op Sinterklaas. Dus die had kerel hier wel met daar. Ja. En ik weer 3 dagen later weer jeetje. Toen kreeg ik nog een, toen ging ik met zwaar. En toen is het begonnen. Dan komt van school af. En dan gaat naar voetbal, zit voor achter de vrouw jongen. Eerst even naar de bar, dan blijft de parker lezen. Hè? Oh ja. Dan gaat net verder met de parker, die pakt dan later weer op. Ja? Maar het is wel heen. En wanneer kan dat gevoel dan van, nou ik wil zo wel samenleving dan? Dat is begonnen in de jaren 80. Maar dan denk ik later, dan mag je wel een hobby hebben als thuiskomst. En ik geef wat handicaps, maar dan kan eigenlijk een grote lawaai. Nou, prachtig mooi. En dit is een heel mooie hobby. Als zij van, nou kan ik hier zitten en schreeuwen en weet ik het wat. Dan heb ik hier nog 3 nieuwe parkenpen. Die heb ik dus nog net sorteerd en in het boek zien. Dus hij ook direct ruilen of Ja. van een beurs? Ja. Even zien wat erop staat. Het begint met een S. Dit zijn al je pen die heb ik sorteerd, al je parkenpennen. Want ze zeiden, waarom blost er net in de computer? Ik vind een verzamelaar van pennen die moet schreeuwen. Nou, dan mag ik eerst zien of ik hem ha, ja of nee. Je weet net welke pen je al hier had. Ik wil gauw een stuk een hakkenpen al. Maar dan niet, dan komt er weer bij de dubbele. En dan gaat er mij naar de ruilbeurs. Het zijn een witte pennen en RBS dab. Zo, dan hakken we er een bij. Dat is weer een heugelijk moment, toch? Of net? Nee, je moet wakker komen. Nou, zie, dan gaat er daarbij. En die hakt dus al je machine aan elkaar leiden. Ik vind het schande dat het kleur is. Het is begonnen met de pennen, maar ik vond dit ook altijd mooi. Wat doet dat muntje dan, maar jongens? Nou, ja, het doet niks met me, maar ik vind het mooi om te verzamelen. Ik vind prachtige dingen om te verzamelen. Alleen een jongen daar is zo net te vol mee. En ik doe ze in hoesjes, dan verkleur je ze net en die bloemen zet ze binnen. Want anders dan, nou, juist handtassen erop of weet ik het wat en dan ben de lucht dicht afpakt. Maar de parker en ik bepaal de orenpen, dat geef ik me voor. Dit is uiteindelijk gewoon een nevenverzameling, kan ik zeggen. Wanneer is jouw sammeling nou compleet? Dat wordt net compleet. Nee? Dat hoop ik net. Ik hoop je naar Schotje om te stappen en maar ja, wat te doen hebben. Ja. Dat compleet wordt het net.